Ik denk dat ik per dag 20 keer de vraag krijg of Billy mijn echte dochter is. Hey guys, welkom bij een nieuwe vlog. Het is maandagochtend en ik ben op kantoor. Olivia is vanochtend naar het consultatiebureau geweest. En alles was goed voor haar 2 jaar controle, dus... Met 3 jaar moeten we weer terug. Goedemorgen! Ik had gisteren niet meer gevlogd. Maar het is ochtend! En Olly is uit bed. En ik ook. Melkie maken? We hebben al Melkie gemaakt. En ik heb nu voor de 4e nacht achter elkaar maar 6 uur geslapen. Eigenlijk wil ik niet zeuren, maar voor mij is dat echt te weinig. So I am not happy about this. We are not happy about it. Ja. No. Is de vaatwasser schoon? Nee. We hebben net een nieuwe wasmachine besteld. Die is ook kapot gegaan. Oh my god, hoe kan jij dit gedaan hebben? Olly heeft de dop van de melk afgehaald. Koffie maken? Ja. Wat wil je op brood? Ik wil een brood. Haspia. Gaan jullie naar Haspia? Oké, we kunnen pindakaas op brood nemen. Dat is een optie. Ik moet even opmaken. Want ik ga nu wel even 1 boterham eten. Maar ik ga ontbijten met Stephanie. Oeh, zometeen. Dus dat is gezellig. En daarna hebben we sollicitatiegesprekken op kantoor. 4 stuks. 5. 4 of 5. Dus ik hoop eigenlijk dat we vandaag al iemand vinden. Dat zou heel fijn zijn. Het is even later en wij hebben sollicitatiegesprekken net op kantoor gehad. En we zijn nu bij, we gaan even lunchen vlakbij kantoor bij Snackbar heet het. Ik ben hier nooit geweest, dus I am excited. Dus ik denk, wat neem jij? Shinokado. Waar zit het? Oh ja, dat is wel lekker denk ik. Okay. Hey guys, good morning. Ik ben echt de worst vlogger ever deze week. Het is nu woensdagochtend. Ik heb Olivia net gebracht. Volgens mij gaat het veel regenen. Ik heb Olivia naar de crash gebracht. Vlog staat online van vandaag. Ik heb een zwart pakken van Reinders. Die is wat chill. Olivia heeft hem ook. Ik moet eigenlijk echt even een twinning foto maken. Ik heb 2 outfits die Olivia en ik hetzelfde hebben. Dus eigenlijk moet ik die even allemaal uit de foto gaan zetten. Ja, oh, mijn camera staat een beetje te licht. Ik ga het bijstellen. Hoe doe je dat ook alweer? Nee. Ik heb het gefixt. Nu ben ik niet meer overbelicht. Er zitten ook van die duimdingen in. Als jullie denken van wat zijn dit voor gaten. Ik heb Olly gebracht. En ik had net een vlog dus geüpload over mijn haar. Ik zie er echt slecht uit trouwens. En ik ga mijn extensions eruit laten halen. Ik had een ander merk geprobeerd. En ik weet niet of het aan toevallig deze extensions ligt. Of het merk of iets. Maar... Het haar is gewoon echt stroef. En ik ging altijd bij Beauty by Rose. Daar heb ik altijd het merk wat zij hebben. Tenminste, ze hebben meerdere merken. Het merk dat ik gebruikte heet Hairlux. En dat vind ik zelf gewoon beter passen. En ook de bondingen vind ik fijner. Want deze bondingen, ja, kan ik laten zien, zijn 2 keer zo groot. Dus ik denk dat dit gewoon geen goede match is met mijn haar. Dus ik ga straks om 1 uur, heb ik daar een afspraak. En tot die tijd moet ik e-mails doen. Ik moet mijn koffer inpakken, want ik ga morgenochtend vroeg naar Parijs. That's it. Ja, yeah. That's it. Ga ik even iets om met mijn gezicht doen, want ik wil even een frisse huid. Ga ik even mezelf een spraytan geven en mijn gezicht scrubben en mijn huid hydrateren. Ja, yeah. That's it. Kijk hoe erg deze bende is in mijn kast. Ik ga mijn beautykast even opruimen. En mijn kleding uiteraard. En mijn koffer inpakken. En we krijgen nu een nieuwe wasmachine. Ik kijk echt maar vlodder ook met mijn haar. Vreselijk. Ik ga ook even mijn gezicht, aangezien ik vandaag geen make-up op ga doen, scrubben. En heel dik insmeren. In de hoop dat het beter wordt. Het is niet zo slecht, maar het is gewoon zo dof. Ik gebruik tegenwoordig... Sugar Scrubs van L'Oreal. Ik heb ze opnieuw gekocht. Maar deze, die heb ik eigenlijk het meest gebruikt. Verfijnt de huidtextuur en laat stralen. Ik heb niet echt een stralende huid.
Dus daar ga ik mijn gezicht mee scrubben. Deze heb ik ook een keer gebruikt. En die vond ik ook heel fijn. Alleen ik heb niet echt last van meeeters en dat soort dingen op het moment. Dus die ga ik nu niet gebruiken. Maar ik ga gewoon de good old one meer gebruiken. Op mijn laatste vlog hadden trouwens echt super veel van jullie gecomment dat ik bleek zie. Ik ga dus nooit de zon. Ik ga nooit naar de zonnebank. En ik heb hem echt altijd factor 50 op. Dus ik ben altijd wit. Alleen soms gebruik ik een spray tan. En dat heb ik nu echt ook al super lang niet gedaan. Oh, ik word hier zo gelukkig van. Dus voor degenen die het willen weten, het heet Sugar Scrubs. En dit is de Glow. Ik heb dus echt een tic dat ik altijd mijn gezicht super goed schoon wil hebben. Dus een scrub is voor mij echt ideaal. Maar ik vraag me af waarom mijn huid zo dof is. Dit helpt dus wel. Ik moet het ook gewoon iets vaker doen. Oh, ik word hier erg gelukkig van. Bloedstoorloop. Hoe vaak scrubben jullie huid? Hebben jullie dat elke dag, elke week, elke maand? Ik ken mensen die dit echt elke ochtend doen. Ik weet niet echt of het goed is voor je huid, maar ik zou het wel elke week moeten doen. Nu ben ik zo eng. Oh, lekker. Al mijn dode huidcellen. Oh, het regent weer. Wat een vies weer. Het mag echt voorjaar worden. Het wordt echt de hoogste tijd. Alright. Even mijn gezicht wassen. En dan mijn gezicht insmeren. Ik doe dus ook tegenwoordig nooit meer mijn huid zo afdrogen, maar ik doe het altijd deppen. Ik weet niet waarom, maar ik heb dus het gevoel dat dat beter is. Alright, ik ga mijn huid insmeren en mijn kast opruimen. Nou jongens, onze wasmachine was kapot en de nieuwe is bezorgd. Da-da-da-da. Ik heb hem niet gesponsord of iets gekregen, gewoon zelf gekocht. Mochten jullie dat afvragen en ik heb er geen ervaring mee, het is een Siemens. En ja, dit beviel me wel, dat je dit allemaal hebt. Dus ja, en Olly heeft nog één schone romper. En dit is al zo vast. Dat ding zit ook echt helemaal chokkes vol. Dus ik ga even de komende uren wassen. Ik vlog dus nu oprecht gewoon al bijna 2 jaar. En echt onder elke vlog, video, op Insta, waar dan ook, is gewoon de vraag, is Bibi je echte dochter? Ik overdrijf echt niet. Ik denk dat heel veel van jullie die kijken zouden denken van, is dit echt waar? Maar oprecht, ik denk dat ik per dag 20 keer de vraag krijg of Bibi mijn echte dochter is. Dus, jongens, als jullie voor het eerst kijken, Bibi is niet mijn eigen dochter. Olivia is mijn dochter, Bibi is mijn stiefdochter. Bibi is de dochter van Sander en uit een eerdere relatie van Sander. Dus ik zal de vraag waarschijnlijk nog steeds heel vaak krijgen, maar ik denk ik herhaal het nog even 1 keer. Ook op die video waar Bibi en ik make-up samen doen. Daar is echt ook, nou ja, die vraag is gewoon echt, die blijft doorgaan. Dus ja, bij deze, ik ga nu naar de kapper en even mijn spulletjes inpakken. Ik heb mijn koffer nog niet ingepakt, dat is mij niet gelukt. Look who's home! Hi Sunny. Schat, hey luister, ik ben net deze eten. Mm-hmm. Bij Box Sociaal. Mm-hmm. En eigenlijk zou ik het niet moeten delen met niemand niet. Want wat een grappige naam. Ja, het is toch een naam. Het is basically Australisch-Nederlands. Mm-hmm. Ik heb echt werkelijk waar. Wat heb je op? Ik heb. Oké, luister, ik had het met Ron Simpson gedaan. Mm-hmm. Van Avocado Show. En nou, dat is obviously iemand die echt wel begrijpt wat lekker eten is. En wij zijn net allebei zeg maar echt like impressed. Nou, dat kost echt moeite. Basically, een smoothie in een bowl. Met kokos, schilfers en aardbeien. Nou, het is zo achterlijk lekker en niet normaal. Mm-hmm. Een avocado toast met heirloom tomatoes. Dus basically met, weet je wel, zo'n
zo'n sappige, extra sappige tomaat. Mm-hmm. En feta kaas. Ja, zo lekker. En een, let op, dat was echt the money shot. Mm-hmm. Een wafel gemaakt van stroopwafels. Echt? Oh my god. Gewoon een wafel, dat gaan we gewoon een breakfast wafel, maar dan met stroopwafels maken. Echt? Wat lekker. Oké, okay, dus. Ik heb ons hotel in Parijs geboekt trouwens. Vorige week is het ook gegaan. En het is echt geen joke. Ron die tweet is me altijd iets en daar reageerde ik op. Hey, wat doe je nu? En toen ik had honger. Toen zei ik van oké, dat is niet dat. Dus ik moet er volgende week even heen. Oké, okay, dit is een vlog die een andere wending heeft genomen. Heel lang verhaal, ga ik even proberen kort te houden. Ik heb net 10 uur bij de kapper gezeten. Want ik had al het idee dat er iets mis was met mijn extensions. Ik had voor het eerst ergens anders extensions laten zetten. Ik ga zelf eigenlijk al 7 jaar naar Beauty by Roos. En daar zat het helemaal goed gegaan. En ik dacht, nou tenminste, ik was eigenlijk overgehaald om het een keer ergens anders te zetten. En het is echt helemaal misgegaan. Dus ik ben ook echt een deel van mijn eigen haar kwijt. Maar goed, ze hebben me geprobeerd te helpen. De extension er nu uit. Ik heb 10 uur gezeten. Want ze gingen er niet uit. We hebben er 10 uur over gedaan om 100 extensions eruit te halen. En nu ga ik morgen, gelukkig, ga ik naar Amersfoort. Ga ik bij Beauty by Roos weer mijn Hairlux extensions laten zetten. Waar ik heel blij mee was. Maar ja, het was nogal een dramatische dag. Gelukkig zit het er morgen hopelijk weer goed uit. Ik hoop het echt. Ik zal morgen wel meenemen om te filmen. Vandaag was echt te dramatisch. Ik heb ook overal pijn. Ik kan niet de vlogcamera meer vasthouden. Want er is 10 uur lang aan mijn hoofd getrokken. Dus ja, ik hou niet van zeuren. Maar ik wil ook niet zeuren. Maar het was geen pretje. Dus vandaar dat van deze dag misschien de vlogbeelden een beetje saai zijn. Oké, mijn kaart was vol. Anyways, ik heb een glas rode wijn. En dit. En Sander en ik gaan denk ik nog even een leuke serie kijken. Het is nu 11 uur. Ik ben net thuis. Ik heb olie ook niet gegeven vanavond. En Parijs is dus niet doorgegaan aangezien er een haardrama was. Maar goed, ik zal jullie de details besparen. Ik ga lekker slapen. En ik zie jullie morgen. Hey guys, good morning. Het is de volgende dag. Het is donderdag en ik ben, thank god, bij Beauty by Roos. Ik ben nu in Amersfoort en ik zit op kantoor, want ze hebben allemaal dingen verschoven en plek gemaakt. En dat ik vandaag mijn extensions kon laten zetten. En ik ben zo blij dat ik weer mooi haar heb en niet die bondingen op mijn hoofd. En gewoon dat het weer fatsoenlijk is. En deze lieve dame zet mijn extensions in. Mm-hmm. Ja, ik kan echt niet uitleggen hoe blij ik ben. Echt niet. Dus, maar goed, het is nu nog lang. We gaan het straks knippen, snijden, doen. Maar het is in ieder geval weer gewoon zoals het moet zijn. Oké, okay, we zijn aan het knippen. Oh, Sam, wil jij mij filmen? Want ik kan niet... Ze zien mij niet. En ik ga een stuk korter met haar. Wil je even opnieuw doen? Ik snap het niet. Maar, moet ik daar nou filmen? Wij zitten in de auto terug en excuse my face, ik heb geen make-up. Ja, we zitten in de auto terug en we have McDonald's. Ja, maar echt. Ik heb er zo'n zin in. Weet je wat er zo erg is? Zal ik het... Nou, oké, okay, dat gaat niet. Ik wil mezelf nu helemaal mooi opmaken en mijn haar helemaal mooi feunen en dan op de vlogcamera laten zien hoe mijn haar is. Ik ben zo benieuwd wat jullie hiervan vinden. Ik zat vandaag in de studio met Thomas. Mm-hmm. We hebben zo'n tof gesprek gevoerd over hoe je zeg maar als merk, weet je wel, of als muziek of whatever, weet je, hoe je jezelf kenbaar maakt. Maar dat heeft McDonald's toch wel echt heel goed gedaan tot de afgelopen 3 jaar. Godverdomme. Ja. Yeah. Oh my god. Oké, okay, let's drive home to the kiddies. Alright, we're home. Oma is met Olly een stukje aan het lopen. Hallo. We're gonna dive in to the best thing. Ik vind het echt heel leuk. I love your hair. Ja. I really do. Was Olly vrolijk vandaag? Ja. Daar is de frietsaus, dat is het belangrijkste. Waar is het op?
het belangrijkste van de Mac-bestelling. Mag ik die Maestro Angus burger? Zeker. Dat vind ik echt niks voor jou. Je die burger? Ja. Yeah. Nee, ik heb bijna nooit hamburgers of vlees, maar ik heb zo'n zin in vlees. Echt waar? En ik heb dus een nieuwe burger, die is sweet and spicy. Sweet and spicy. Oh, ik ben vergeten kaas erbij te vragen. Of dat zit erop. Oh my god. Wat is de beste hamburger van Nederland? En waar kan je hem vinden? Ja. En als we een winnaar hebben, dan gaan we daar naartoe. En dan nodigen we iemand uit om met ons een burger te eten. Ja. Dat is goed. Leuk. Ja. Ja, maar hoe komen we erachter of iemand weet waar de lekkerste hamburger is? Nou, dan moeten we gewoon kijken waar het meest op gestemd wordt. En hoe weten we dan wie we uitnodigen? Nou, ja, weet ik veel. Gewoon random iemand uitnodigen. Ja, I mean, honestly. Giveaway. Nee, we gaan gewoon luisteren. Het is heel simpel. Wat denk je dat de beste burger in Nederland is? En ja, weet je wel, degene waar wij... Nou, weet je wel, dan kunnen we er gewoon op... Laten we er dan 5 uitkiezen waar we dan eten en dat wij dan besluiten van... Oké, dit was echt de lekkerste. Of is het een beetje te veel ver gezocht? Wat ik zelf de lekkerste hamburger vind van de afgelopen 12 maanden... Een Shake Shack. Ja. Oké, maar little thing. Listen. Ja. Nederland. Nee, ik echt inderdaad. Is Shake Shack in Nederland? Nee, helaas. Dus, I mean, honestly. Ik vind een Fable burger op z'n tijd super lekker. Lekker sausje. Fable lust ik echt niet. Super lekker sausje. Die is wel echt heel lekker. Ik vind een Butcher burger ook absoluut 100% dat lekker. Dat is echt mijn favoriet van Nederland. Maar het is wel een dirty burger, weet je wel? Ja. Moet je ook lekker vinden. Ik vind een burgemeester, meester beef. Het vlees is wel goed. Ook echt goed te doen. Dat vind ik wel meer goed. Nou, Sam en ik hebben over een uur een etenafspraak, hè? Nee. Dit is ons voorgerecht. Wat zien? Monika en ik noemen dat ineten. Die komt ook hier en dan moeten we. Dan zit je ook bij, zeg maar. Hm? Die komt hier, dat eten. De etenafspraak komt hier. Oh. Maar ik vind het wel leuk. Ik vind het wel gezellig. Ik hou van hem. Ik mis Olly. Ik heb buikpijn ervan. Ik wil dat ze nu naar huis komt. Wil jij oma bellen? Nee. Maar straks gaat ze heel lang weg. Laten we even staan. Ja jongens, kom op. Even ophouden. Het is hartstikke koud buiten. Dus oma die weet, snapt ook wel dat ze niet tot 7 uur in de speeltuin moet blijven. Ja, maar Olly die dwingt haar gewoon. Die is de baas over oma. Ja, wat zoals jij ook de baas over oma was. Dat is toch aardig? Dan zegt Olly, nee, oma blijven. Ik was vanochtend echt in shock toen jij naar boven kwam met Olly. Ja. Toen maakte zij hele zinnen. Toen hoorde ik haar zeggen, mama in de slaapkamer. Ja, klopt. Ik schrok me echt dood. Ja. Jij ook? Nee, ik schrok me niet dood. Maar ik hoorde het zo. Ik had er 3 vrienden hadden. Ben je... Maar niet voor Olly. Nee, die zit hier. Oh. Zonder zout. Mag ik een frietje? Of en wat oma dan? Wat... Ik heb maar 1 frietje. Oma die eet mee om 7:30. Dat is misschien wel leuk. Toch? Maar wie eet hier dan? Brain freeze. Auw. Wie eet hier dan? Auw. Heb jij wel eens een dag dat je echt denkt, oh my god. Auw. Oh. Zeg maar zo'n dag dat alles misgaat. Niet echt dat alles misgaat, maar ja. Een week dat alles misgaat. Ja. Kijk, hier heb ik het. Monsters. Mama, monsters. Waar is een monster? Ik zie een monster daar. Zie je dat monster daar? Met een kak. Ik vind Momo leuk als je dit doet. Niet spelen met eten. Groente eten. Groente eten, kan je dat al zeggen? Ja. Goed snel, Olly. Good morning. Dit is de volgende ochtend. Baby's aan leren.
Olly is net wakker en Sander is van de volgende. En ik ga daarvan afsluiten, want het is vrijdag en Facebook gaat zondag online. Dus ik hoop heel erg dat jullie het leuk vonden. En vergeet niet te subscriben. We hebben ook een nieuwe banner op ons YouTube kanaal. Heb je die al gezien, baby? Wat? We hebben een hele leuke nieuwe banner op ons YouTube kanaal. Even kijken. Dus vergeet niet te subscriben. En dan zie ik jullie woensdag weer. Jullie moeten allemaal doei zeggen. Doei!